Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat het parlement de gokwet heeft goedgekeurd. Dat is gisteravond gebeurd met 13 stemmen voor, 6 tegen. Dus de laatste tijd natuurlijk heel veel gesproken over de nieuwe landsverordening op de kansspelen. En minister van Financiën Javier Silvania is heel blij met het feit dat de wet is aangenomen. Dit zorgt volgens hem voor meer regulatie in de online gokindustrie. Betere regelgeving, meer transparantie en uiteindelijk ook meer inkomsten voor Curaçao, aldus Silvania. Uiteindelijk gaat het om veel geld, zo legde de minister uit. Er kan meer dan 40 miljoen aan licentierechten worden ingehaald voor de overheid. Om een idee te geven, hij verwacht dat er eind maart 2025 600 vergunningen zullen zijn uitgegeven. En daarvoor wordt een minimumbedrag van 120.000 gulden betaald. Dus het is veel inkomen, aldus de minister van Financiën. De MFK wil met de LOK de AOV verhogen, dat heeft parlementariër David Seferina gezegd. Hij vertelde tijdens de behandeling van de aanname van de gokwet, deze landsverordening, dat de MFK het geld wil gebruiken om de AOV te verhogen naar 1500 gulden per maand. Dat is een forse verhoging, maar dat is volgens Seferina rechtvaardig voor de mensen die pensioen krijgen op Curaçao. Ook moet een deel van de inkomsten die zullen worden binnengehaald met deze nieuwe gokwet moeten worden gebruikt onder meer om mensen te helpen die verslaafd zijn aan gokken. Dus het moet niet zorgen dat dit de situatie verergert. En ook voor het sportfonds moet er een deel van het geld dat binnenkomt via de online goksector worden gebruikt, aldus Seferina. Over die verhoging van de AOV zegt hij dat is een belofte van de MFK. En Quincy Girigori, de leider van de fractie van de PAR, die zei blij te zijn met elke kritiek op de LOK. Want er is natuurlijk de afgelopen tijd veel te doen geweest. Luigi van Eijten van het bestuur van de PAR. Die heeft laten weten dat het parlement wat hem betreft niet moest instemmen met deze landsverordening. Dat is wel gebeurd. Dus de PAR is heeft ook tegen gestemd voor deze nieuwe wet. Volgens Girigori moet er kritisch naar worden gekeken en niet zomaar klakkeloos worden aangenomen wat de minister van Financiën zegt. Controle en boete op de Chacaprideskade. Gisteren werd er opnieuw een controle uitgevoerd op de bootjes die met groente en fruit vanuit Venezuela komen en aanliggen bij de Chacaprideskade in Punda. Er werden 4 bootjes gecontroleerd en 1 heeft voorlopig zijn vergunning verloren. Dat komt omdat de bootjes niet alleen groente en fruit meenemen, maar in dit geval ook een van de bootjes spullen meenam waar ze geen vergunning voor hebben. Daarbij gaat het onder meer om veel blokken witte kaas, queso blanco, gezouten vis, verpakkingen jam, tamarindekoekjes en pisca cora. Die zijn allemaal in beslag genomen en mogen niet zomaar ingevoerd worden. Bij de boot waar nu opnieuw spullen werden aangetroffen die niet ingevoerd mogen worden, wordt nu een proces gestart om de vergunning volledig in te trekken, zodat die niet meer terug zou mogen komen naar Curaçao. De controle werd uitgevoerd door het multidisciplinair team bestaande uit de douane samen met de politie, Economische Inspectie, Immigratiedienst en Kustwacht. De PNP wijst erop dat minister Silvania, opnieuw een leugen heeft verspreid. Dat zegt de leider van de PNP, Roetnilda Larmonie Cecilia. Ze gaat in op de uitlatingen van minister Silvania, die nu ook minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn is, de voormalige post van Larmonie Cecilia. En daarin zou hij hebben gezegd dat er door de vorige minister zou zijn gesneden in de subsidie aan Birgen Rosario. Dat is een organisatie die verschillende verzorgingstehuizen onder zich heeft. Maar volgens de PNP is daar niets van waar. Silvania zei dat er gekort is voor de ouderen en dat er gestort is aan Friends and Family. De PNP laat weten dat er wat betreft de uitlatingen van de minister over het korten van de subsidie bij Birgen Rosario niks klopt. Man verwijdert politiestickers. Een man die is boos, want er is nu een beleid op Curaçao dat auto's die
op de stoep staan, ergens staan waar ze niet mogen staan, het aanzicht van de straat vervuilen, dat die weggehaald moeten worden. En er worden stickers opgeplakt dat de eigenaar een periode heeft van enkele weken om die ouders zelf te verwijderen. Anders doet de overheid dat en dat kost geld. Maar bij een man aan de Rooseveltweg is dit beleid niet besteed. Er waren 14 auto's in de omgeving van zijn huis. Die hebben allemaal een sticker gekregen. En hij heeft ze bij allemaal eraf gehaald. Hij zegt, blijf van mijn auto's af. Ze rijden niet meer, maar ik heb ze nog nodig voor onderdelen en dergelijke. Blijf er vanaf. Nou, de politie is er naartoe gegaan en heeft de man te verstaan gegeven dat hij nog 4 weken heeft om de auto's zelf te laten weghalen. Dan is de winnaar van de CITI-competitie bekend. Dat heeft de Curaçao Innovation and Technology Instituut, CITI, gisteren bekendgemaakt. Het gaat om een finale waarbij 16 personen deelnamen. 5 werden geselecteerd voor de finale. Die konden gisteren hun bedrijfsconcepten uitleggen en uiteindelijk is de prijs toegekend. En de prijs is toegekend aan Odile Micheletti en zij is de oprichter van Cayenne Caribbean Consultancy, een bedrijf dat zich inzet in ervaring met vakantiewoningen. Het doel is om het proces van vakantiewoningen eenvoudiger te maken voor zowel toeristen als huiseigenaren, terwijl hoge kwaliteitsnormen worden gehandhaafd. CITI heeft hiervoor de prijs toegekend en daarmee is dit de winnaar van de jaarlijkse prijsuitreiking geweest. Gefeliciteerd. We gaan even over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba. Daar waren eerder deze maand verkiezingen en nu zijn de gesprekken op gang gekomen. Gisteren heeft de AVP onder leiding van Mike Eeman en lijsttrekker Wendrik Cecilia laten weten dat zij maar 1 coalitie voor zich zien en dat is samen met Futuro. AVP heeft gewonnen, de verkiezingen, met 326 stemmen meer dan de MEP heeft gekregen. Daarmee hebben ze 9 zetels in het parlement, dat 21 parlementariërs kent. Futuro heeft er 3, 9 plus 3 is 12, is een meerderheid in het parlement. En dat zou volgens de AVP de enige juiste coalitie zijn. Dat betekent dat ze niet willen samenwerken met de MEP. Dat willen ze nooit. Dat willen die 2 partijen nooit, zo moet ik het zeggen. En ook niet met de PPA van Otmar Oduber. En de AVP is wat dat betreft duidelijk geweest tegen informateur Tissa Lasorte. De AVP heeft nog geen gedetailleerd regeerprogramma opgesteld, maar zegt wel dat ze een goede samenwerking voorspellen met Futuro. Er is basis om tot een regeringsvorming te komen, maar het is aan Futuro om te bepalen of dit gevoel wederzijds is, aldus Mike Eeman. Dan gaan we naar Nederland. Die heeft geld geleend aan Sint Maarten, in totaal 66 miljoen euro. Dat heeft de staatssecretaris Zsolt Szabó aan de Tweede Kamer geschreven. De 66 miljoen euro zal worden besteed onder meer aan de bouw van een nieuwe gevangenis op Sint Maarten, energievoorziening en besteed aan de faciliteiten voor geestelijke gezondheidszorg.
Het College Financieel Toezicht heeft positief geadviseerd over de lening, omdat het gaat over essentiële projecten voor Sint Maarten. En Zsolt Szabó heeft aan de Tweede Kamer geschreven dat Nederland met deze investering bijdraagt aan de stabiliteit en verdere ontwikkeling van Sint Maarten. Dan gaan we weer even naar Curaçao, want het is iets kleins, maar voor de mensen in Pariba, die hebben al gezien dat het politiebureau bij Montaña mooi versierd is. Er is een kerststal met allemaal lichtjes. Vrijdag zal het officieel gepresenteerd worden, ook met de minister van Justitie. Maar het is de eerste keer, zo lees ik in de extra, dat er zo'n mooie versiering bij het politiebureau op Montaña is. Dat is leuk nieuws. En dan gaan we nu naar Zuid-Amerika, waar sprake is van grotere spanning tussen Argentinië en Venezuela. De president van Argentinië, Javier Milei, heeft gisteren zijn Venezolaanse ambtgenoot Nicolás Maduro bestempeld als een criminele dictator. Het gaat om illegaal ontvoeren van een korporaal uit Argentinië, aldus de Argentijnse president. Die zegt dat een korporaal werd ontvoerd door de veiligheidsdiensten onder leiding van de criminele dictator Nicolás Maduro, omdat hij zijn partner en zoon wilde bezoeken. Argentinië eist onmiddellijke vrijlating. En de Venezolaanse minister van Buitenlandse Zaken, Ivan Gil, die heeft direct gereageerd en die noemt de Argentijnse regering ontspoorde leiders. En hij zegt dat de president van Argentinië een politiek wanproduct is. Die zouden hebben geprobeerd gewelddadige elementen binnen Venezuela te houden. Het gaat sowieso niet goed tussen de twee landen. Er was al eerder een sluiting van de Argentijnse ambassade in Caracas. Maar Argentinië heeft afgelopen zaterdag zijn burgers ook geadviseerd om reizen naar Venezuela te vermijden of uit te stellen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de gaten houden. En dat doen we elke dag. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.